over een doorstart voor Jet Air. Dat is natuurlijk belangrijk nieuws. De Extra schrijft er vandaag over. Er lijkt een oplossing te zijn gevonden voor het faillissementsprobleem van Jet Air. Gisteren heeft het advocatenkantoor HBN Law Tax namelijk een brief gestuurd aan de minister van Economische Ontwikkeling, Rui Sandro Seintje. Ze informeren hem daarmee over de interesse van betrokken partijen voor een doorstart. En die plannen voor een doorstart zijn op tafel gekomen tijdens een gesprek dat de curatoren afgelopen vrijdag hadden met minister-president Pisas en minister van Financiën Silvania. Volgens de regering is het van belang voor Curaçao dat er een doorstart komt. Dat is belangrijk voor de werkgelegenheid, het toerisme en de connectiviteit in de regio in het algemeen en die van de ABC-eilanden in het bijzonder. Er zijn verschillende partijen die zich hebben aangemeld om een doorstart mogelijk te maken. Daarover zullen volgende week gesprekken plaatsvinden. Dat hebben de curatoren